Ik ben heel erg optimistisch. Ik geloof ook echt dat optimisme zelfs een belangrijk onderdeel is van het succes. Het is net als in de sport. Als je naar een wedstrijd toe gaat en je gelooft er niet in, dan weet je vrijwel zeker dat je niet wint. We hebben en genoeg energie, overal. We hebben de techniek ook om dat te gebruiken. Het enige waar het nu aan ons ontbreekt is, we moeten het doen. En hoe je dat doen bereikt, daar kan ik dus wel aandacht dingen voor zeggen. Dat doe je met wetgeving, met bijvoorbeeld ook gigantische prijzen en stimuleren van de jeugd. Nou, ik wil graag mensen bewust maken van de milieu-impact die ze hebben. Bijvoorbeeld het weggooien van afval op straat, nou, dat kan echt niet. Duurzame ontwikkeling is te belangrijk om voor jezelf te houden. Passie is om natuur en de mens heel dicht bij elkaar te brengen. En toen is me eigenlijk duidelijk geworden als kind, ik was 10, hoe kort het eigenlijk is. En dat we gast zijn. We zijn niet gasten, we zijn gasten op deze planeet. En wat gaat u doen voor de wereld van morgen? Voorop in de vergroening.